Zou ik hem nu meenemen? Dat hangt ervan af waar je naartoe gaat. Ik moet met Mieke spullen gaan halen om volgende week te kunnen beginnen. Ja, basissets eigenlijk, hè. Spuitjes. Ja, allee, je gaat je kleine dat toch niet aandoen. Allee, kom, laat hem maar hier. Ik zal er wel op passen. In het café. Nico? En als hij begint te wenen? Zeg, ik heb 5 kinderen grootgebracht, hè. En ze zijn allemaal goed terechtgekomen. Dus op mijn kleinkind passen zal wel lukken zeker. Dan moet u geen zorgen maken. Nee? Als jij volgende week op schok bent als zelfstandige verpleegster, gaat je hem dan ook meenemen? Ik hoop dat tegen dan Leen een oplossing gevonden heeft. En als er geen oplossing is? Dan zul jij het moeten doen. Voilà. En vertrek nu maar. Of je zet de baan op volgende week zonder gerief. Hier kom ik ook niet aan mijn grief. Hè? Jij gaat braaf zijn en stilletjes, Evelien. Hè? Ba-da-da-da-da.